Hoe klinkt razen in stilte? Vuurere stembanden die het uitrazen willen. Maar dat komt niet. Een verstomde schreeuw. Als jonger kan ik het mij haast net vaststellen. Maar van mensen die ten nooiste verliezen, is het een heel herkenbaar gevoel. Dit beeld is dat gevoel. Het is makkelijk door een zoon die zijn ouders bij een verkeersongeluk verleden had. Hier begin ik mijn reis door de belevingsvraag van de nabestaanden van verkeersslachtoffers. Want wat gebeurt er mij als mens als je zo'n verlies mij maatje? Hoe houden zij zich staande zonder het ongeluk? Wat ben je dan doen, vak? Ja, ik ben gewoon mijn inspiratie wat ordenen. Ja, dan ben je ziek en opeens dan kan er iets ontstaan. En wat had je hier maken? Nou, ja, dit is een omgedraaid kruis. En een door die sluiten is, een zwarte door. En na het versterken van mijn huid en mem, dan heb je natuurlijk een hele periode van verwerking van dat. En er werden heel programmees bij betrokken. En die hebben wij toen een bedankkaart gestuurd. En daar is dit schilderij op gekomen. Ja. En ja, dat vond ik toen heel sprekend. De wereld weer totaal op een kop zet. Ja. En dat weer een doorsluiten. Op 4 november 2000 stappen Bart en Griet Veurman uit Oentjerk met een vriendin in de auto. Ze binnen onderwijs naar de manege voor een bestuursvergadering. Wat zij net weten is dat ze daar verrast worden zullen met een erelidmaatschap. Maar Safir zal het nooit komen. Als Bart zijn Citroën de teruggaande dik opdraait, worden ze vol in de flank rijden door een beschonken bestuurder. De auto's komen aan de orenkant van de kruising, maar een grote klap zien de stielen stek tot stilstaan. Haar vriendin wordt zwier verwonnen uit de auto hellen en de bestuurder van de orenauto kan zonder skeer uitstappen. Bart en Griet, hoe liep je het net? Ze binnen op slag deer. Ik heb de auto aan de kant gezet, net er dichtbij, want ik denk van ik mag net in het paard staan. Hè? De hulpdienst met de roemte. Ja. En ik ben erheen rond en er staat een brandweerauto, brandweerman, hè, die staan daar. En die wien een beetje aan het afwachten. En ik zie mijn huid daar zitten en ik ben zat rond. Er wie ik net iemand die me op dat moment zien horen komen. En dat had ik uitstraald, want ze gingen aan de kant. En dat ruut dat weer steken, dat weer batst. En hij ziet er als een soort, ja, als een soort kroontje, ziet hij daar recht op. En toen had ik de hoor van weer hij dat beter. Ja, dat ben heel bijzonder. Ja, dat was ook wel leuk. Ja. Van mijn gevoel kan ik goed functioneren. Maar zodra ik naar dat moment ga, dan komen de emoties. Ja, tuurlijk. Ja. Dat is heel logisch. Ja, maar dat was echt heel in. Ja. Ja. En dat is dus voor mij is dat een heel ten vlieske. Ja. Heel. En ja, als ik
echt iets vertrouwen in ben je dan, en ik vertel dat, ja, dan breekt dat. Ja. En dan op een gegeven moment is het bij sluiten. Ja, en tegelijk, de emotie is meer. Nee, dat versterken is mijn emotie is sterker worden. Dat is, ja, kijk al, is dat vliesje is nog tinner worden. Hoe je als kunstenaar vormen om die verdriet? Ja, dat moest. En dat gevoel met die hoorn van mijn huid, nou, dat had ik dus als eerste vormen. Dus daar had ik een schilderij van maken. Die hing het boven mijn bed, dat is ik wel. Die is heel dicht bij me. En die had ik er nooit ook niet in zien laten. En voor mij is dat binnen dat cirkeltje, kijk zoals Gooist en Stien in het water. Dat is dus mijn eerste cirkeltje. En dat is van mezelf. En daarna komt die tweede cirkeltje en dan dat is iets meer voor de mensen die dichter bij hun staan. En dat is het grafmonument wat ik maken heb. Samen met mijn broer en mijn zus. En omdat het op het grafveld zit, gaat het naar buiten toe. Dus mensen die hun koen en ik op dit grafveld komen, waar ze begraven binnen, die zorgen dat ik. En die kunnen daar ik even bij stilstaan. Precies 2 maanden na de deur van Bart en Griet wordt de mienskip in Oenkerk weer toch een groot drama troffen als de zusjes Claudia en Nathalie van der Meer een paar kilometer verderop ek bij een ongeluk om het leven komen. Dat je zo'n spanning in je lief, dan krijg dat in je mij maken van je heet mem. En dan zei iets. En dat is weer binnen het lietse wereldje waar we hier in zitten. Ja, toen moest er iets van maken worden. In mijn gevoel moest er iets van maken worden. Dus toen had ik toen is het idee van de verstomde schreeuwers kwam. Dat is van, nou, dat is dan, doe luister bij het en opeens is het er. Nou, toen stier hij daar. Toen werd van mij, ja, ik kijk al, voel er iets af van mezelf. Van nou, oké. Die stemband, die verstomde schreeuw, dat razen dat in je lief was, maar er komt geen geluid. Die emotie, die kan nou het veld doorrazen. Besteedt er iets als stress na zo'n groot verlies? Ja. Ja, ik denk in de kunst die ik doe, daar vind ik troost in. En in de meesten om die heen. Die naasten. In de familie om je heen. Dat is echt wat er gebeurt. Ik vertelde van die cirkeltjes. En toen had dan, als er dus nou, stel de eerste ambulance, en daar reageer ik altijd oors op, omdat tijdens het ongeluk, ja, dan winnen die ambulances de rek en die zwaarjachten. En als ik nou een ambulance hier, en dat ging dan vooral toen die bijna nog thuis waren, dan kiest eerst van, waar is die? Die mensen die het dichtst bij die binnen, die wordt dan in die cirkeltje gaan, in gedachten soms. Du bist kwetsbaarder worden. Zo viel het echt. En dat heeft kwaliteit net? Nee. Dat kan ik me net heugen dat ik dat stuk wat ontspannender, ja, misschien makkelijker in het leven. En ik ben nou echt van nou, du bist kwetsbaarder worden
in dat soort momenten. Ja, maar ik tackle mijn volgende vraag. Hoe stond je er nou in het leven? Dat is die kwetsbaarheid, dat had misschien ook wel met leeftijd te maken. En je gaat verder in je leven. Dan komen die baan, die worden groot, die gaan een relatie zo'n, die krijgen baan. Dus die cirkels die breiden steeds meer uit. Maar doe was vol dat die baan gelukkig binnen. En ik hun geluk in het leven vinden. En daar is dagelijks kwetsbaar in. Want hoe wist hoe vol er gebeuren kan in zo'n momentje. Dat doet maar krekt eventjes. En dan, vloep, is die ochtend uit. Ja. En dan wist ik wat voor impact als dat had in die leven. En dan dacht hij dan nog weer, dan moest ik toch weer mee dealen. Dan moest toch weer verder. En die kunst had me daar een hele proot in geholpen. Maar ook de meesten die om je heen staan. Ja. Die dan een hoorn op de schouder lezen en die toch weer even verder helpen. Ga jou naar aanleiding van deze uitsturing vragen of verlet van een peteer? Zoek dan op www.omroepfriesland.nl/teken van Libben.